Jij bent niet de baas. Op de Willebrodenschool zit een heel populair meisje die door iedereen aardig gevonden wordt. Hebben jullie de film van Chucky al gezien? Nee. Is hij eng? Hij is zo eng, ik weet zeker dat jullie hem niet durven te kijken. Ze heeft altijd heel coole verhalen te vertellen. Kijk daar, een nieuwe jongen. Dat gebeurde niet vaak in nieuwe jongen in de klas. Jongens en meisjes, ga even naar jullie plaats. Ik heb een belangrijke mededeling. Oh ja? Wat dan? Eerst maar even zitten, dan vertel ik het. Meester, wie is die knappe jongen? Nou, dit is Marcus. Marcus, stel je even voor. Ik ben Marcus. Ik ben 11 jaar en ik vind het erg leuk om bij jullie in de klas te komen. Marcus, daar is nog een lege plek. Ga daar maar even zitten. De eerste ontmoeting tussen de twee verliep erg goed. Vind je voetbal leuk? Nou, ik vind voetbal eigenlijk helemaal niet leuk. Ik hou van schaken. Schaken, dat is toch van nerd? Nou, dat vind ik helemaal niet. Van schaken word je slim. Oké, jongens en meisjes, hou praat maar voor in de pauze. We gaan nu beginnen met taal. De kinderen moesten het huiswerk van taal laten zien. Oké, jongens, hebben jullie het huiswerk van taal meegenomen? Ik wil het graag even zien. Meester, ik ben mijn huiswerk vergeten. Meester, ik ben mijn huiswerk ook vergeten. En ik ook, meester. En wij ook. En ik heb nog geen huiswerk kunnen maken, meester. Oké, Marcus, voor jou snap ik het, maar voor de rest vind ik het echt schandalig. Ik vind het eigenlijk ook een beetje raar. Op mijn oude school maakte ook iedereen zijn huiswerk. Dus jij maakt altijd huiswerk. Vind je dat leuk of zo? Ja, huiswerk is toch leuk? Daar word je slimmer van. Oh my god. Na school begon het roddelen. Ik vond het echt achterlijk dat de schaken leuk vond. En dan huiswerk maken, dat is echt van nerds. Ja, ik vind het ook eigenlijk een beetje nerdig type. Slaat nergens op wat hij allemaal leuk vindt. Ja, wie vindt huiswerk nou leuk? Ja, echt hè. Sst, hij komt eraan. Oh my god. Dat was niet zo aardig van de klas. Nu stond Marcus er helemaal alleen voor. De volgende dag zouden er leuke gastsprekers op school komen. Jongens en meisjes, gisteren een bijzondere dag, vandaag weer een bijzondere dag. Meester, wie komt er nou weer? Jongens en meisjes, geef ze een groot applaus. Vier gastsprekers van Natuur en Milieu. Hey, wat komen jullie doen? We gaan jullie lesgeven voor Natuur en Milieu. Nou jongens, wat weten jullie er eigenlijk al van? Ja, jij hier achterin, wat wil je zeggen? Dat heeft toch iets te maken met prullenbakken, hè? Ja, inderdaad, dat je dingen weggooit. Hoe meer rotzooi is in de natuur, hoe slechter het is voor het milieu. Maar auto's zijn toch ook slecht voor het milieu? Helemaal goed, jongeman. Wie weet er nog iets? Als ik op het strand ga wandelen, zie ik ook altijd zoveel rotzooi liggen. Je hebt gelijk, wij zijn de grootste vervuilers van het milieu. Ja, geef ons maar weer de schuld dat wij het gedaan hebben. Ja, mensen zijn de grootste oorzaak. Dus wie kan er van zichzelf zeggen dat hij iets heeft weggegooid waar het niet mocht? Ik gooi zo vaak wat weg. Dat ruimen de mensen toch wel op voor mij. Nou, dat vind ik echt niet kunnen, hoor. Jij met je schaken dan. Denk je dat je slim bent of zo? Het heeft niks met schaken te maken. We hebben het hier over het milieu. Ik mag lekker zelf weten wat ik doe. Jij voelt je niks te bepalen, hè? Ik vind toch dat die jongen daar gelijk heeft. Ik heb toch gelijk, of niet? Ik sta achter je, hoor. Ik sta ook achter je, hoor. En wij staan ook achter je. Stond Marcus alweer alleen voor? Ja, ik sta wel achter Marcus. Je hebt gelijk. Ik vind ook dat je niet zomaar dingen weg mag gooien in het milieu. Ik sta ook achter Marcus. Marcus, mijn zin heb je ook. En ook ik moet Marcus gelijk geven. En ik sta ook achter Marcus. Normaal sta ik achter jou, maar nu sta ik achter Marcus. Nou, lekker zijn jullie. Jullie zijn echt zielige kinderen. Ze liet zich nu niet bepaald van haar aardige kant zien. De gastsprekers gaven verder nog een boeiende les. Een week later gingen ze met de bus op excursie naar een museum. De mensen van het museum zagen er een beetje streng uit. Welkom in de wereld van de kunst. We zijn heel blij dat jullie in ons museum willen komen. We hebben een geweldige dag voor jullie in petto. Welkom in het Rijksmuseum van Venlo. Niet zo lang geleden was Obama hier in ons museum. En koning Willem-Alexander. En natuurlijk koningin Maxima. Die hebben zich heel goed gedragen en dat verwachten wij van jullie ook. We hebben een paar regels in dit museum. Regels? Ja, regels.
Ik haat regels. Ik overtreed alle regels. Regel nummer 1 is niet aan deze prachtige kunstwerken komen. Regel 2 is niet schreeuwen door dit museum. Regel nummer 3 is niet rennen door dit museum. Regel 4 is niks kapot maken. Oké, daar zullen we ons aan houden. Loop maar mee naar de eerste tafel. De kunst van het museum zat ontzettend goed in elkaar. Dit exemplaar van de tentoonstelling komt helemaal uit Frankrijk en is gemaakt in 1800. Deze tentoonstelling heet trouwens De Witte Huisjes. Ik vind het echt een bal aan. Jonge dame, heb jij een vraag? Ja, ik wil even kijken hoe het er van dichtbij uitziet. Kom dan maar even van dichtbij kijken, jonge dame, maar je mag niks aanraken. Wat doe je nou? Wat denk jij wel? Ja, ben je niet goed bij je hoofd? Kom eens even mee. Dat doe je niet meer, heb je dat begrepen? Hé, dat is kunst, dat moet je waarderen. Nou, dit is een kunstwerk, ook van de tentoonstelling van de Witte Huisjes. Maar als je goed luistert, kun je kleine mensen staan met je zorgen praten. Wow, dat is vet. Oh, dan wil ik luisteren, dat wil ik wel horen. Nou, kom maar dan moet iedereen wel muisstil zijn, anders hoor je het niet. Jonge dame, ben je nou weer bezig? Je bent echt niet goed bezig, hè? Nou, zo te zien vinden mijn vriendinnen wel leuk. Ja. Nou, op naar de volgende tafel. Hier moet je rustig naartoe lopen, anders trilt de voer een beetje. Pak me dan, afstand! Stop! Wat? Ik? Stoppen? Nog één waarschuwing en je ligt eruit. We gaan meteen door naar de laatste tafel, want ik voel me er helemaal niet goed bij. Bij de laatste tafel is het ontzettend breekbaar, dus blijf hier vooral vanaf. En daar overtrad ze weer een regel. Nee! Eruit, jullie allemaal! Jullie hebben nu een verbonden bij het museum. Yes! Kom jongens, we gaan! Jongen, die jeugd van tegenwoordig. Iedereen vindt het toch grappig? Ja, door jou hebben we nou een dagje museum verpest. Ja, maakt mij dat nou uit. Het museum is toch saai. Ja, dat is wat jij vindt, ja, maar dat vindt niet iedereen. Nou, ik vond het net zo gezellig in het museum. Ja, nou, en bedankt. Nou, degenen die achter mij staan, komen met me mee. Weer een week later moesten de kinderen op onderzoek in het bejaardentehuis. De oude mensen waren gezellig koffie aan het drinken. Ja, mijn kleinkinderen die hadden gevoetbald en hadden met 2-1 verloren. Ja, de site is ook een pannenkoek, hè? Ik ben niet zo van de broccoli. Ik ben meer van de bloemkool. Niet normaal. Zo, Frit, wat is voor dag is het vandaag? Wat zeg jij? Wat voor dag het is vandaag? Laat me maar even denken. Ah, ik wijs het weer. Die taak, dat is die kinderen komen. Wat? Komen die kinderen? Kijk, daar zijn we. Hallo, we zijn hier van school voor een onderzoek. Oh. Hallo. Oh, oh, pak eruit, kijk uit. Nee. Mama, kaas. Hallo. Hallo. Moet je eens luisteren, je kunt het zo goed horen. Ja, dat is toch helemaal niet normaal? Hé, hey, stop daar eens mee, hè? Hoezo, dat is toch grappig? Maar ik vind dat bejaarden gerespecteerd moeten worden. Ja, bejaarden zijn cool. Respect voor de bejaarden. Hier, heb je respect voor de bejaarden. Opa, wat heb je nu gedaan? Je hebt alles op de grond laten vallen. Ik kan er dus echt niks aan doen. Ik wil dat jullie weggaan. Jullie zijn vervelende kinderen. Ben je nu blij? Dan moeten we weer weg. Je mag toch zelf weten wat ik doe. Ik ben van mening dat je bejaarden met rust moet laten. Ik niet. En iedereen die achter mij staat, kom maar nu bij mij staan. Kom jongens, we gaan. Het is toch grappig, of niet soms? De volgende dag op school zat ze helemaal alleen op het bankje. Niemand wil met me spelen. Hé, ze zitten helemaal alleen. Marcus gaf de bal af en liep naar haar toe. Waarom zit je hier helemaal alleen? Jullie vinden me toch niet meer aardig. Tuurlijk wel. Waarom denk je dat? Nou, omdat we altijd discussies hebben. Dat kan toch? Iedereen kan toch een eigen mening hebben? En nu betrekt Marcus haar er gewoon bij. Jongens en meisjes, ik zie dat er iets gebeurt in deze groep wat niet zo prettig is. Ik denk dat ik weet waar het over gaat, meester. Nou Marcus, vertel maar. Er zijn wat problemen in de klas ontstaan door de ruzie tussen mij en Jenna. Ik merk dat jullie een beetje van elkaar verschillen. Maar meester, we hebben goed nieuws. Jenna en ik hebben het net uitgepraat in de pauze. Ik vond dat Marcus al mijn vrienden afpakte en dat vond ik niet zo leuk. Maar dat is toch eigenlijk helemaal niet zo? Ik heb recht op mijn eigen mening en zij ook. Dus vanaf nu, meester, zijn we weer een gezellige klas. Waarin we lekker kunnen discussiëren en het niet met elkaar eens hoeven zijn.